Hallo, ik ben Maurice. En ik ben Ricardo. Welkom bij NL Magazine. Dit is deel 3 van de aanschaf van een laptop. En we hebben al gehad processoren, de videokaart en nu... geheugen. Nou Ricardo, we gaan het dus hebben over opslag. Nee, we gaan het over geheugen hebben. Goed dit zeg, zie je? Dan zie je alweer dat mijn geheugen niet meer zo goed werkt. En dat is ook belangrijk volgens mij voor laptops. Zeer zeker. Nou, wat we tegenwoordig veel zien, is dat de laptops worden verkocht op basis van 4 gigabyte, 6 gigabyte. En we hebben ze ook nog zelfs voor 8 gigabyte dat ze in de winkel liggen. En nog veel meer moois. Oké, maar waar gebruik je dat werkgeheugen voor? Nou, dat werkgeheugen gebruiken we eigenlijk meer voor is, des te meer opdrachten we geven aan de processor, het brein. Ja. En het brein, dat zit een keer vol. Net zoals bij ons. Ja, op een gegeven moment hebben we dan te veel aan ons hoofd. En dan is het fijn als we dat toch nog even opzij kunnen zetten. En wat doen wij? We schrijven het ergens snel op. En dan komt de term eigenlijk snel. We willen het even snel wegschrijven, waardoor we ons werk kunnen doen. Ja. Daarna even snel weer terug kunnen kijken. En dat is hetzelfde wat de processor doet. De processor die gebruikt het geheugen waar het om gaat. Die gebruikt het geheugen om zo snel mogelijk al de acties die hij dus niet meer kan uitvoeren, om dat eventjes daar kwijt te kunnen. Oké, het is eigenlijk de motor van de PC, die krijgt een beetje extra opslag, zodat hij nog sneller kan rijden. Precies. Duidelijk. En maakt het nog uit waarvoor je speciaal extra werkgeheugen nodig hebt? Is het nog bedoeld voor gamen of voor fotobewerking? Is het daarvoor bedoeld? Ja, het is, des te groter de actie is eigenlijk op de laptop. Dus des te meer we eigenlijk verwachten van het apparaat wat het moet gaan doen, des te meer geheugen we daar ook voor nodig hebben. Okay. Want we geven veel meer belasting aan de processor, waardoor de processor zegt van nou, ik zal toch echt voor deze berekeningen, moet ik daar toch wat hebben, ik moet dat kwijt kunnen ergens nog. En des te meer geheugen we hebben, des te meer hij daarin kan stoppen. Oké, maar dan weer terugkomen op het begin ook hebben we gehad over het huistuin- en keukenmodel. Dan hoef je niet zo heel veel geheugen te hebben. Hebben we echt niet veel nodig. Dan is eigenlijk al 4 gigabyte. Dan zien we nog eens 4 GB zien we staan. Dat is eigenlijk al meer dan genoeg. Nou. En plus één ding wat ik de mensen graag meegeef is, zet het niet door de war. Want ik zie het heel veel dat de mensen zeggen, geheugen, is dat nou het denkgeheugen, het werkgeheugen of is dat nou het opslaggeheugen? Het zijn twee hele verschillende dingen bij elkaar. Dan is het verstandig om onze vierde video gaat dus over opslag, om het even duidelijk het verschil nog een keer uit te leggen. Precies, eventjes de onderscheid te maken. Nou, mag ik weer bedanken voor het uitleg? Heel graag gedaan. Kijkers, u ook weer bedankt voor het kijken. Tot ziens.